Je bent wel van, waar is de speeltuin? Waar is onze speeltuin? En dan hebben we het echt vooral hoe de lietsere mensen. 3 of jou of 4 wier. Ja, waar is onze speeltuin? De bewoners van de Valkenshof in Kolm schrokken haar ongeluk toen ze oren aan de tongensjes zeggen dat de Beatterstastel van de Beatterstuin, die ze zelfs hulp hebben op te bouwen, door de gemeente voorthellen waren. Ze wien je namelijk net van op de hecht gesteld. We vielen ons heel erg passeerd. Wij wisten echt van niks. Ineens kreeg ik berichten van, ze zijn bezig om de toestellen voor te halen. Ja, ik zei sorry, maar ik weet nergens van. En ook de bewoners van de Valkenshof snappen er helemaal neer van. De gemeente bellen en die zei in eerste instantie het spul weer afkeurd. Nou ja, ik denk dat het afkeurd is, dan maar het voort. Het is heel simpel. En toen even later zei hij, ja, maar hij zei, we willen net meer in elk hoekje een wipkipje hadden staan. En daar werd klaar mee. Mijn kleindochter die is 10 maand en mijn kleinzoon is 2 jaar. Nou, zie ik, ze komen jongen weer, nou, het jonkjes kreeg de man allemaal aardig. Met alle jongen dat er hier is, dan blijft het er in die speeltuin. Nou ja, dat is nou niet meer. Want Ben is 2, dus door is net naar de andere kant. Van die 4 vertellen dat er even ergens op zit om dan weer om te komen. Want de tastel ben blijkbaar helemaal net afgekeurd. Want ze waren verplicht naar de Rijgershof krekt verderop in het dorp. Om meer te weten te komen hoe dit hele gebeuren, had het beheer van de Beatterstuin bezocht contact op te nemen met de gemeente en met plaatselijk belang. Ik ga nog geen reactie gewoon. Nee, Miranda ik net. Nee, dus het is voor u een mystery. Maar ook plaatselijk belang. Je houdt om net te weten hoe deze communicatie misgegaan is. Daar heb ik zelf ook over geklaagd bij de gemeente. Plaatselijk Belang Kolm heeft heel veel contacten, maar niet in alle wijken weten wij precies wie er over de speeltuin gaat. Dus op het moment dat de gemeente kwam met het bericht van wij willen toestellen gaan verwijderen, hebben wij gezegd van nou prima, maar stel je iedereen wel even op de hoogte dan, want wij hebben geen adres. Ja, en dat is niet gedaan. En dan komt er opeens een kraan voor rijden die je spullen weghaalt. Ja, ik kan me heel goed voorstellen dat mensen dan heel erg boos zijn. Maar ja, dat is wel iets van de gemeente, vinden wij. Ik denk dat als de keuze is van helemaal geen speeltuin voor deze hele wijk of 1 op toch wel redelijke loopafstand, ja, kies dan voor 1 op redelijke loopafstand en niet alles weg, want dat was het alternatief. Ja, want dan zou de speeltuin bij de Rijgershof ook helemaal verdwijnen, begrijp ik. Ja. Rijgershof, Valkhof, ik weet niet waar er nog meer kleinere of minder kleine speeltuinen zijn, maar alles zou op den duur verdwijnen. Nou, er blijft er minstens 1 in deze wijk. Hoe ziet de toekomst eruit? Van, wat is de planning? Maar gewoon accepteren dat de speeltuin daar nog staat of wil je hem de speeltuin terug? Nou, het liefst hebben ze weer om. En wij willen gewoon heel graag een gesprek. Maar de gemeente plaatselijk belang van waarom? Waarom is dit niet? En het waarom, dat bloot dus nog even de vraag. De gemeente had weten letten snel met een reactie te komen.